Dat doen we toch altijd al? Ja, dat is ik zo. Daarom, wat is dit hier? Hallo. Leg hij af? Nou, het is je wat? Het is je wat voor Het is hier zo gezellig. Oh, nee, wat een vriespraten. Het is hier zo mooi. Ja, een hele goede act hier met de playback show. Het is hier echt just wauw. Ja, Madonna, heroïna, cella, pizza, familie, pasta, dat weer jongens. Ja, er is genoeg in het stadium. Ja, dat we je echt uw steun en toegelaat in deze piekperiode. Ja, en we gaan gewoon die voor een stuk of ik vond het gewoon hartstikke leuk het ding. Ja, en zie ik dan man hier en dat ik echt een top. Jongen! Ja, je bent een top. Oh, je bent jongen? Je bent top. Bedankt mevrouw Postema. Bedankt voor alles, jongen. Mevrouw Postema, bedankt. Mevrouw Postema is 100 jaar, 100 jaar, 100 jaar. Mevrouw Postema is 100 jaar. Tralalala. Ja, we hebben mij die nog een playback show van Scherhuizen. En we hebben helaas even de klutskwiet. En wie weer in de klutskwiet?